Ja, het is nog steeds 3 juni, de zon schijnt nog en we zijn in het stadje van lol en plezier in Venlo. Want hier woont de Read2Me finalist. Oh, en we hebben een heel belangrijke delegatie. We hebben de, nou ja, zeg maar even zelf, we hebben de meneer Housmans van de Provincie. de provincie. Ja. En we hebben een heel belangrijk iemand van de BIEB, namelijk de directrice. Ja. Gea. Olijnsma. Kijk, wat leuk dat jullie erbij zijn. Let's go, Zeker, kom. ja. Is het al? Sofieke! Waar is Sofie? Sofie! Oh, Sofieke, je hebt gewonnen! Gefeliciteerd! Je bent Dankjewel. de winnaar van de Read2Me finale. Godsamme, dat- slecht. Had ik echt niet Had verwacht. je het niet verwacht? Nee. Wat voelt dat? Hoe voelt dat? Ja, leuk. Je was een speler, lekker in de tuin, en er Ja. staan hier ik weet hoeveel mensen aan de deur. En ik heb hele belangrijke mensen die... Ken je die? Die is van de provincie. Nou, laat maar gaan. Hallo. Ik mag jou feliciteren. Ik mag je geen handschudden nemen in verband met de coronamaatregelen. Maar ik heb wel een mooie beker voor je. En ik wil je feliciteren met het winnen van de Read2Me wedstrijd, de volleyswedstrijd voor de provincie Limburg als brugklasser. Ik zet hem voor je neer, Ja. dat het mooi in beeld komt. Ah, dankjewel. Ja, pak hem maar op. Huppatee, hou maar in de lucht. Je hebt gewonnen. Wauw. En we hebben ook de directrice van de BIEB met bloemen. Wij zijn super trots dat jij als namens Venlo hebt gewonnen. En dat je door mag naar de landelijke finale. En dan hopen we natuurlijk dat je daar ook gaat winnen. Dus de bloemen zijn voor jou. Ik leg ze ook neer. Ja. Huppatee. Alsjeblieft. Bloemen erbij. Nou, hou het in de lucht. Hoe voelt dat lekker? Ja. Ja. Waarom is Zwolle zo leuk? Vertel het eens even. Wat vind je ja, nou zo leuk aan? gewoon om mensen in het verhaal mee te slepen en zo. En hoe komt gewoon- het je daar zo goed in bent dan? Ja, dat weet ik niet. Van wie heb je dat misschien dan? Ik denk van mijn ouders of zo. Wat leuk, wat tof zeg. Nou, hiep hiep! Hupsakee. Nou, we gaan weer verder. Oh, er komt nog wat bij en we krijgen nog een goodiebag met een mooi boek Oh, dankjewel. van Jacques Vriends, hè? Ja, zo. Ken je die, Jacques Vriends? Ja. Die schrijven, ja, daar zit een heel mooi boek in. Er zit nog van allerlei leuke dingen en we hebben nog een mooie prijs. We willen, als je het goed vindt, je ook een keertje opnemen. Dus als je een stukje uit het boek van Jacques Vriends voorleest, dan gaan we dat opnemen en dan gaan we dat nog een keer online zetten en doen. Vind je het goed? Ja. Nou, top. Fijn hoor. We hebben de hele feestcommissie bij ons. Wie is nou je zusje? Jij hè? Kun je ook zo goed voorlezen? Nee. Lees ze jou wat eens voor? Nee. Ook niet. En jij bent een vriendinnetje. Ja. En je zit op voetbal. Nee. Oké. Nee, wat een rare vraag voor mij. Ja. Maar dat was het dan voor vandaag. We gaan terug naar huis. En we gaan nog even na feesten hier.